Apostelgeschichte Kapitel 12. En deze tijd luidt Janik Herodes een van de gemeente vastnemen om uit de tuurleden, en luidt Johannes zijn broeder Jacobus met een zwaard doodmaken. En als hij zag dat de Juden dat geval, ging hij weer en nam Petrus ook vast. Dat weer grote deel waar zij aangezuurde brood eten. Als hij am eerst vastgenomen had, luidt hij am aanstappen en stel 4 groepen soldaten aan, van jeder 4 man even am te werken. En dan nu dat Passafast wil hij am dat volk verstellen. Petrus wordt am Gefängnis gehouden, über de gemeente beet ernstlich verarmte Gott. Danach, euer Herodes am dat volk verstellen will, schleift Petrus zwischen 2 Soldaten mit 2 Keden gebunden en buiten voor de der werkten de Wachter. En met einmal stond den Herrn zijn Engel vooraan, en aan de stoef schijnt een licht neer. De Engel klappert Petrus aan, de ziet en wirkt hem op en zegt, stoef schwin op, en am vallen de keden van de heen. Dan zegt de Engel te hem, hul die den Gard aan, en ding die de schoot toe. En hij deed dat, en dan zegt hij, trag die de kleider aan en kom met. Dan ging hij uit en ging met hem met en wist niet dat het werkelijkheid was, wat de Engel deed, überdag hij zag eine Vision. En als zij beim eersten ook beim tweeden Werkpassen voorbij waren, kwamen zij bij dem eisernen Poort, wo dort an de Staten hinging. Dort merkt sich selbst verehrt op. Zij gingen uit en gingen eine Gas lang, en plötzlich verließ de Engel an. En als Petrus zu sich kwam, zei hij, nu weet ik waarhaftig dat de Herr zijn Engel geschickt heeft, mij uit Herodes zijn Hänger uit te raden, en van al dat, wo met de Juden rekenden. Als hij zich besonnen had, kwam hij bij Maria huis, de Johannes Markus zijn Mutter weer, wo viele gekommen waren te beden. Als Petrus aan de Bitterdeur klappt, kwam Rode, eine Deunsmijal te kijken, wer du weer. En als de Petrus zijn stem kent, merkt zij vervreden nicht de deur op, überran nemen en zei dat Petrus buiten voor de deur stond. Zij zeiden te haar, du bist nicht ganz betroost. Aber als zij derop stehen blijft dat het zo wie zeiden zij, dat moet zijn Engel zijn. Petrus aber blijft hem aanklappen, en als zij de deur opnemen, sagen zij aan en vervierden zich. Hij deed eindelijk een handslag aansteld te zijn en vertelt dan wo de Herr am uit het Gefängnis rückgeraten had. En zei, zij zullen Jacobus en de Brüder dort zijn. En hij ging dan onder 2 gaan. Als dat gestark wordt, regden de soldaten zich zeer op, over wat met Petrus passiert was. Als Herodes nu am gesagt had en am über nicht funk, nahm hij de Wachter am Verheer en beval de dood te maken. Hij ging dan van Judäa naar Caesarea en bleef door. Herodes had zich met de mensen en Tiros en Sidon zeer slag gestoen. Nu überschloten hij zich taub en kwam nu aan. En als zij Blastus, einem van den Königs seine Deuner is op Erde ziet hadden, hielden zij aan am vrede te merken, dat zij van den Königs zijn land afhängig waren brood te krijgen. En aan een bestimmten dag trok Herodes zich zijn Königskleider aan en zat zich op den Richterstuhl en hield eine Rede. En het volk schrie, dit is Gott seine stem en nicht ein Mensch seine. En wils Herodes Gott nicht die Ehe gaf, schluch den Herrn sein Engel an plötzlich dood. En hij werd vom warm vervreten en starf. Über Gott sein Wort blijft beim toenemen en breitet sich uit. Als Barnabas en Saul ihren Dienst verricht hadden, reisden zij van Jeruzalem, waren 3 en namen Johannes Markus met zich.